Would you rather have a nipple-sized dick or dick-sized nipples? Wat kan ze doen? Nee, hij is verkeerd daarmee, bro. Ik kan zitten. Ik zou nooit gaan zitten. Verbraai me, bro. Moet je, bro. Hij zei net omgedraaid. Toen zei hij aan de boete samen naar wat lamoen. Welkom allemaal. Onze weer een nieuwe foto. Ja, nee. Boys, waar had ik mijn kapje op aan die fightersclub waar uit van? Boys is terug. Ja, nee. Boys, wat ik is was hier mee, bro. Kaya right, ja, weer eens gaan we ook baie aan het nie man is. Kan kondraad, lees kon ook dat kita das en ons dan foto. Conversations. Yo, ek is luister maar hy dink. Conversations dit met the connections last. Ako guys, hande klapie vir die basics. Ja, weer eens 10 secondes vir die mense om te Like en subscribe. like en subscribe. Okay, right. So guys, kijk je soms straight over the bed, ne? Want je hebt would you rather, je gaat 5 views van, ne? We gaan, ja, ik kan niet zeggen, wat is in de little peak, ne? In hoe komt zien dit? Okay, right, ne? Eerste ene. Would you rather never enjoy music again or never enjoy food again? Never enjoy food. Never enjoy music again, bro. And as you use. Die proef die kosie. No sin Staan zijn. ze. Oké, wat zal je zeggen? Never enjoy food and never enjoy music. Ja. So, ze gaan nooit weer muziek genieten. Muziek kan niet meer zo lekker als je. Of ze gaan nooit weer die lekkerte van koos. Nee, lekkerte. Nooit weer muziek, bro. So, je kiest Ik koos. kies koos, bro. Ja, oké, right. Koos me lekker, bro. Tweede ene. Would you rather have a nipple-sized dick or dick-sized nipples? Wat zo vreemde questions zijn, bro. Oei. Wat zijn we? Bro, ze is niet van euro. De nipple-sized dick. De nipples hier ook lezen. Nee, geef mij die highway die lang is, bro. Geef Ik zoek wel, ja, ik zoek ook wel nipple size dik, bro. Ja, maar geef mij lange nippels. Nee, nee. Ik bedoel geen lang nippels. Ik zoek wel lang. Ja, Niemand kan zien wat ik buang. Hij duk. Okay, right. Yo. Jo, maar zit nou zien, bij de beach, man. Nee, kijk. Ik zou nooit dus onder het No, is. wait, bro. Nee, maar we gaan. Hij moest nog Ja, Ja. als het om dat was zo. Oké. Boys. Ja. Eh, Would you rather have legs as long as your fingers or fingers as long as your legs? Dus als je either kort beentjes hebt, Ja, dat je maar kort Corbians is vingers, bro. Corbians of is. lang vingers, het zo lang is als je benen. Nee, geef me. lang Corbians vingers. is. Okay. Would you rather be slightly thirsty no matter how much you drink, or slightly tired no matter how much you sleep? Het is altijd Slightly moe, tired, maak je ja. zag hoeveel je slaapt. Het is altijd dors, maak je zag hoeveel je drinkt. Nee, ik zeg maar tijd. Maar altijd door, oh ja. Nee, Want Joris. ik ga niet van je rest van mijn leven slapen. Bedoel je nou? Zij je voelt me eens nou moe, als je moe voelt, ga je maar slapen. Ja. Nou, ze gaan, als je moe voelt, like zoals je zegt, ze gaan pumpen, ze voelt pumpen, moe, Het no is matter how many times je niet slaapt. moe gingen, maar je kunt je voelen een beetje exhausted zien. Maar dan slaap je hoeveel. Nee, maar Ik ga wel ieder door. Dat je maar raden, een Nee, beetje maar- dors is. Ja, Oké. Nee, ik zal ieder tijd wezen. Ding was nou. Nog niet lijken, zoals je gezegd hebt, moe, je slaapt niet. Maar je gaat niet aan. Weet je wat dat Oké, van nee, maar ik mij? zal altijd maar door. Ja. Ik denk Weet je wat dat van mij? Als amper zoals, ze is maar amper moeg. Zien ze? Zo, ik zal ook maar die moeg wat als wat ik. Maar als die doorsnel voelt het niet heel veel kilo's droog. Zitten doen nu water drinken. Nou drink je water, nou voelt het nog steeds droog. Maar we slapen, die is nooit maar 100% uit de slaap. Zien ze? Dus dan kom ik samen bij je vat. En dan die laatste ene is, ne? Would you rather have super speed, but only backwards? Dus je kan net achteruit van de hardloop, ne? Or be able to teleport, maar als elke keer random. Maar net als je teleport. Dus ik kan nooit zeggen, waar gaat hij gooien, is to teleport? Zzz, bude is. Je gaat zeggen, hij is toe, zzz, Jeffrey's bij. Zie en je kan net achtertoe van de hardloop. maar als ik van de laar kom, Dus je gaat wel een joke ja, back, wanneer mensen nou zijn telefoon, die is ook daar niet bezig. Hey, nee. Yo, Ja, hij is maar toch- achter toen euro.
Otherwise we don't know who share it. Die telefoon is uit de telefoon, maar die telefoon is 1 voet achter. Iyo, wis lazy weer. Ja, Ja. maar ja, inderdaad, hij was dat voor die Would You Rather. Owens, hoe was die weekend? Maar kijk, zou wat ik kan zeggen. Zie ernstige gebeurtenissen en zo. Nee. My weekend was lekker, cuz. Nee, Net met de baie weekends is altijd uitgeput. lekker geweest, kus. Kom voor julle so Maar zo'n ons. weekend is altijd lekker. Kom voor julle so ons. Ja, maar Nee. kijk je, joh. Dat was jou weekend geweest. Nee, maar je was basics, mijn broer, verstaan ze? Ja. Salas in wat. Huh? Salas. Ja, net dat salah aan basics in try maar het elevate in dit in termen van Ja. beter raak en eerder ding met al die ways in. Oh, en hulle gesien van die meisie wat weet wat Garabi was. Ik zie die post op Mm, TikTok, Instagram, Facebook en wat Facebook. allemaal zijn daar in die comment section. Justice for. Ja, Je weet toch maar dat zit. Oh, ik zie niet graag nog gezien Justice voor ik weet niet wat. Maar ja, ik Hij is zie weer nog. daarin. Hij is Ik beter. zie na een post. Ja, die gaan Maar ik heb nog in het ingekeken, maar ik heb gezien Justice voor. Ja, jongen, het ook een post die Junior King. Ik heb ook een post van Justice voor ik weet niet wat zijn naam is. Maar ja. Wat het gebeuren? in Zie je blijkbaar. ja, Ja, kwijt. ik denk twee, ja. Blijkbaar, ne. Ik weet nog niet de volle story niet, maar ik heb nou ochtend toen ik comment gelezen nee, of een post nee. Die man had gezegd, allemaal ne, zoals, allemaal maak je van het een grote dingen ne, van ze zwart meisjes zien die. Nou sê hulle ne, as het nou een wit meisje was ne, maar die man die goed samen gedoen het ne, als ze die hele country of standstill gekomen het zien. Nou sê hulle mos nou, nou sê iemand aan die comment section van, hoe zou je gevoel het ne, als hij 7 jaar oud was ne, en die man het sy dingen zouden gevoerd ne, en zo hele intestines het uitgekomen. Huh? Ja, my bro. Wacht. Wanneer goed de kas het uitgekomen. Ik weet niet wat, Sherra, je weet. Waar, hier heb ik gekomen. Zij is maken dan nooit zo door zo is. Nee, rare. 7 jaar, my bro. Jezus. Hoe klein is hij, my bro? Nou, ik nog niet beginnen, joh. Nee. Ik Ja, was zwak van hem. Zo, hij maar dat gedaan, hè. Dus hij moet nog daarom gevangen worden. Ons weet je, my bro. Mensen zeggen, ja, hij dat gedaan, nou wat. Zo, een gevolg is daar en goed. En zo lekker, zo groot gemaakt, wat. Destijds ooit gekomen en wat. Ja, my bro. Nee, maar. Kijk jongens, ik zie het net lijken. Je wordt net sommige goede woorden raak gezien in Nederland. Dus nou, misschien om nog groen gemaakt wordt van één ding. Dan wordt daar groen gemaakt. Morgen wordt daar weer aan de meisje aan focussen nog op twee. Zien je, wordt daar weer aan de meisje aan. Zijn meisje niet eens zo belangrijk. Verstaan ze? En als altijd net die verkeerde goede, ne. Wat kan ik nou zeggen? Waar die mensen van een groening maken. Ja. Kijk, zoals hier, twee is een zaak, ne. Waar die rijpreng goed, ne. Maar nou praat die mensen van die wat nog gebraaid met die moslims in de voeten. Ja, heb je gezien? Als een ware goed uit. Wil ik zo vertellen wat het gebeurt? Ik ga Waar deze artikel zien, hoe ze gelachen door, gaan deze artikel zien. Nou hij bleef langs aan die moslims zien ze. Nou, elke dag, ne, 5:30 in die middag, braai hij, man. Hij moest altijd wandelen, moest vast. Ja, braai hij, man. Ja, hij deed het zo vast, moest nog op de ergste tijd is. Die rand ook jonger zijn. Dan braai hij, man. Verder, hij maakt die vensters alles op. Hij moet rijk. Nee, hij is dood. Verder zei hij, man, een veen gaan koop. Weet om die walms in de lucht te blazen. Een veen, my bro. Maar mensen die veen langs die braaikas. Die walms in gaan bij moslims is. Ik zou ook nu hoor, want ik zou nu hoor mensen is om. Wacht, kom eens die bait die, kom eens die bait goed die. Dan zei je, die moet terug, ik kan terug te gaan zoiets. Onthou Nee, net. maar je moet iemand anders zijn religie respect. Ja, allemaal zijn maar nog eens. Wat zit daar of zoiets, ne? Maar op dezelfde tijd, ne? Ze kennen iemand zijn rechten weg uit te braaien. Nou, staan dus hij is in zo'n jaar. Dat is een zo jaar, zo je plek. Zo virus en alles. Mama, Zo fans en zo alles mee, Bro, die ding is die, zo zie je het. Oké, ik slecht religion-wise, ne? Oké, dat is beter. Maar we zien wat hij. Je kan niet low aan het inbrengen van man Brian het zien die. Hij is zo zei wat de eierbaggie. Nou rek die mensen die eieren langs zijn. Willen politie.
geen bakken hier. Nee, Verstaan verkeerd ze? daarmee, bro. Nog steeds meer hoor, ja. Allee, die waren een veer gaan halen. Man spende geld voor een film weer, niet om Nee, zo. als je lijkt alsof je mensen boundaries, iets boundaries. Ja, als je bij een alle jaar gaan braaien. Ja, Maar voor wat gaan doen? Nou is je daar die Nee. comments te. Allemaal zijn we man, die krijgen groep mensen die wat nou. Wie is slecht, is zet je. Respecteer die mensen zijn religies. Hij krijgt er een weet, die kan. Laat die man maar net een toppie braaien aan. En ik zie dat als klomp, kan je references alsof wat man wat dat doen zien. Ja. Nou alle wat mensen dat is hij hoekom kan je maar die toppie braaien die? Wat ze goed als die weer. Dan krijg je weer al die zwart mensen die moslims nie. Jy dis 'n keer teenoor die religie en die respek dat ek sê in goed ervaar wat. Kan die mense aanhaal bro. Oor die brand. Nou, afijn aan Kubit om die balans aan. Maar Verstaan je? nee, mensen Wacht. Ja, praat. hij is verkeerd van die mensen, bro. Nee. Hij is Kijk, verkeerd. kom, ek maak gewoon een ding klein. Als zij moslim is en ze blij langs aan KFC. Zij bellen die politie, kom haal die mensen. Ja. Ze zijn groot bakken daar heb ik steeds waar die waarom ze dat iets doen. Zij bellen die politie met die mensen. Kom haal die mensen bij KFC van ons fase. Verstaan je? Maar ze zo business zijn meer. Exactly. Maar nou, mijn feit is ook niet, hoe komen er die mensen van die man gebeld zien? Hij is zeker, ik denk dat is meer like, hallo, wie van, hulle voel gestreten man. Zie je door die bra, zien. Dat wordt getemd. Getemd, ja. En zo willpower is sterk genoeg om, hij weet niet. Hij beroept zich krijgt moslim is ik niet sterk gemaakt. Zie je. Kijk, Ja. nog een ding is, hij kan makkelijk nog een toetsen voor hem. Hij niet toetslagen niet zingen. Hij moslim, ik bedoel nog vrienden, moslim zingen. Maar toets hem, Ja, hoe sterk hoe is, sterk hoe is hoe- geloof, ja, hoe zingen, geloof. of your religion. Maar nou, wat ze nou gaan er nou aan, die man, Koop weiers. man komt fires, elke dag, precies 35, leidt die man die kolen. Agri je man geld om elke dag te breien. Verstaan? En niet als je jobs, dan zit ik voor verstaan niet. Verstaan? Bro, als je jaren. Jaren zei me bro. Maar laag man, ik is een- recht op het ding euro. Ik is een disbelief me bro. Ja, Ik is een disbelief me. Hoe lang kan hij man krijgen? Bro, als ik ken, als je een vet in die land wat zegt, ik ken niet En braaien. zo ja. nee bro, ik geloof eerste lawyer, procureur, waar hij kees gaan vat, gaan hij kees in, want hij is verkeerd daarin, bro. Ja, maar hij gaat lachen, bro. Dan gaan ze straight aan bro. Die man is Hij judge gaan lachen, bro, van waar ze weet je kan niet Ja, zien breien. die. Ala kaya, weet wat, ala gaan straight zijn. Oké, was die man een zo property. Ja, Jij was, oké, right. was die man met geelvlees, bro? Die man met zo vlees gebruikt. Nee, Ah, ga niet man. Is het vet om niet te braaien? Niet. Als je kap, nou voor wat maken ze nog in? Ga die man in. just. Niet straight. Wat Hij is kunnen ze close doen? nu, bro. Wat kunnen ze doen? Nee, hij is verkeerd daarin, bro. Ik ga zitten, ik zal nooit gaan zitten. Verbraaien me bro. Nee, jong. Owen zijn nog iets waar ik word die bij. Nee, jongen. Owen Samantha. Nee. Ja, ik wil ook reeds door dat gepraat. Ik wil het door dat gepraat. Hey bro. Ik kijk, ik denk hoe ze naga. Nee bro. Kijk, Het is ik niet rijd- wat om te zien. Ja. ik weet het, kan niet, ik denk jij post ook geschreven. Een sjaal. Ja. Oh ja, Nou, doet de gaber, ik comments omgegaan en wat. Dat is juicy comments en wat zingen. Nou, wat ik gesproken van die zoekloom aan de mensen. Ja, zingen. Nou denk ik maar net, hij is hassel man. Zo mensen wat zij doen hassel voor zichzelf zingen. Zo, Maar ik zou Goosland doen namelijk. ja, of wat die. Maar hij is hassel, zij ter zelf tot de wat ze er nooit zingen. Ik bedoel maar nog niet. Ja. Als je dat ik er support nou of wat ze, ik luister in mijn andere muziekje zingen en wat. Ik heb net gecheckt, hij is hassel. Zingen. En ook aan het dangas na. Zij kennen maar hoe aan de gaan zij rap flow wat. Ja, zij gaan het ouwe mee, Zij bro. worden nog steeds betaald. Zingen, zij worden nog steeds betaald. Alles Dat naar doen die die verkeerde hele way om een politiek te gaan. Ik ga alles zeggen. Die is zo saal gezet ne. Hij is baie ander rapper is. Ja. Maar het verdient nu. Maar het verdient. Mm. Dat werkt Ik zoals bro. hulle allemaal Ja, bro. ik weet, ja. Verstaan Ja, je? sure. Ik zo stoon zijn stream gedoen het. Verstaan je?
Hoe nga pa naman sa kutin ni Meli la alma mi bro wala. Maar kan is ook eens Nou, nou vat hulle iemand ne wat meer populêr is ne, waar hulle iemand kon gevat het wat meer talent. Verstaan jy? En my bro hy is nee maar kyk, ouens ek weet ek hulle dit al gesien nie man. Het gaan oor die populairigheid. Sien jy gaan nie oor die talent die is dan nie bro. Kyk, jy sal nou soos like in Ali B hulle sal gou gekies word. Okay, Ali B is nou talent populair sien jy, is talentvol populair sien jy. Maar ek bedoel maar nou net nie bro. Kyk, as hulle nou moet kies miskien nou tussen Ali B en Chris Brown, wie gaan hulle kies? Chris Brown, verstaan jy? Dat gaan eintlik meeste oor die populair my bro. En hulle dink ook aan Highway man. Like wie se songs gaan die meeste contribute en zo. Jy voel dit man, sien jy? Ja. Kyk nou is daar van ek sien nou besig om kan nie vet raak. Ja, hulle. Kira dit maak is sin en kan maar sê hy toe kom pad toe. En my kind ek kan my kind alleen groot maak. Wat het dit met enigiets in die wêreld iets te maak? Wees en sy post nog van Daldo's hulle. Ja, verstaan jy my bro? Hy bro wat ek promote. Kyk ek het ook so gevoel like in die way ek het die eerste keer toe ek gehoor het van dit mense moet gaan wees. Toe dink ek klaar aan Highway van die Daldo maak al klaar nie sin. Ja. En as kinders my bro. En nou die kinders nog die saak nog sien. Nou vra jy vir sy ouers wat is dit? Nou kan jy ouers nog nie vir so sê wat dit verstaan jy. En besides dit die way sy songs maak hy hulle vloege is vloegie mense op songs en wat as jy PG nie man. Ja, verstaan. Ja. Dit is 'n hele en die hele om te dink sy gaan in die VIP sections. Ja. Ouens. Nou moet doen sal ek kyk net daar. Verstaan jy weer? Kyk jy die reason hy het gedink gaan daar nie beef kom tussen sy moet doen nie. Want hulle districts van mekaar. Dan hy is net entertainment. Kyk as hy district gaan rap nee, vat ek weer naar. Hy dis moet doen so nou. Ek weet kan ek gaan nie. As jy gaan enjoy kus. Maar ja, ding is just my broer maar ek dink maar nou net as kyk soos hy mense soos hulle gesê het ook in die comments soos as Dylan hulle en hy mense sien ek glo soos hier's baie mense in my dorp tot op ons kyk op na hy man en rapper ons wil hulle sien verder gaan sien ja soos profit hulle wat sin maak ek voel maar net as hy man like soos nou toestes is 'n groot plek baie mense word geken van toestes af sien jy soos like in baie groot bloks het ook daar begin en wat so ek voel ook maar net as hulle sal like en voel om uit hulle sakkie te haal en by mekaar te sit op sien jy like en soos hy dit sal groter as jy maar verstaan jy dit sal groot as ek bedoel maar net as hulle like en as hulle net die eerste move maak my bro soos like en ons het moes ook net 'n move gemaak het sien jy dan sal ek bedoel maar sal groot support gewys word sien jy weet jy wat dink ek moet gebeur nie Richard Boys en man moet mekaar kom sien jy ja en soos Dylan hulle en wat musiek as dit groot hulle kan mekaar help met hulle resources ja my bro soos like en is baie talent in Humansdorp kyk soos dan is ook nog ek maak net 'n voorbeeld van Fumbo die toestes begin het DJ hulle het hulle events opgemaak kyk daar word die nou en dan gaan die beach club toe verstaan jy beachfront nou sê ek beach club maar anyway sien jy soos hy my bro het begin klein sien jy hulle moet net die eerste move maak ja hulle moet net die eerste move maak toe hulle sê as 'n mente gaan as dink ek klaar ek gaan nie gaan nie sien jy raak net run by die met die jare te my bro Daldo my bro ek wat dit nou man se kop aan toe hy besluit gemaak. Kyk, wie dinge is, wie en wie talent. Ek glo man. Hy stryd net van agter mense aan gaan. Hy paar mense het gesê om John Tini. Hy was een keer 'n pause gemaak toe wys hulle. Ja, toe sê hy ook mos ja, we did what you asked for, so iets dit. Ja, en wat toe sê toe ek mos rekomend ons soek vir culture gang en hulle ja. En toe sê hy nie volgende jaar. So like my, hy is agter die behind the scenes. Man, El John Timmy bro.
spela is minder meer bro. Nee bro, maar nou moet je zien hè. Die kinderen dat nou al zo klein is. Wat op phone opgaan. En wat te sê nou is hulle nou nog semente om gaan search. Jy gesien wat se video leak, wat se video's leak sê so per Facebook page. Verstaan, hy goed van hulle wat Verstaan so. jy bro? Ja. Broekspoete van sy naar Burg. Kom wys nog, kyk, sy nog 'n cuddle weather. Sulke goede hiermee bro. Facebook bro. Op Facebook is. Kyk, Hoe is die? Het anti ayo van Sa kan bro. Kyk eerlike waarheid net. Kyk jy, wat se waarheid. Ek sou ieder al Joseph Azar verkies. Ja. Hy is 'n Ja, nee. Hij maar wordt Ik ook fijn nou bro. bro. Is gesien Ja, maar wat op Facebook, TikTok, ja, hy was rondrol. Hij is Siguro nee, hij man trekt aandacht in kinderen man. Kijk je schrijf ook man. Man kinderen ja, man trekt niet aandacht. Bro, nee maar kyk honestly, die begin dit reg hy naam was poever. Was nog al 'n bega my bro sien. Mas benga ja. Ay na van as ek rep aan rep. Kyk, maar hy man so hy ding gedoen het. Nou so ons na tyd sien hier van hy sê ek. En dan weet skamala nou wys hy skamala. Almal gaan aan check jou ag wys. Ek rep maar rep. Hy hele klap sing saam. No worry. Ek check jou. Benga. Ja. Hou zijn kas. En you know van ja, die rep is nou baie goed. Alles dink ek word bly. Hy is ook net so benga bro. Bro, hy man net bengas ouens bengas. Kyk jy net. Ek wil gou topic change net. Kyk ek wag nou al ek kan al 3 weke gewag om dit ook te vertel net. Op die podcast net. Maar ek het dit vergeet sien as ek opgekom het sien. Kyk. Okay. Jy kan dan nie meer so lekker nie, maar ek gaan nou try my bes te sien. Okay, right. So is die 3 dakies. Sien jy? Okay, wag ek maar sê kalats op of wat. Hoe die mense sê ek is racist sien. Ja, is die 3 ouens sien jy? Hulle gaan op die boer se plaas of sien jy? Right. Nou, hulle wil gaan vrugte steel sien jy? Dis right, hulle gaan vir die boer in wat kry toe die vrugte. Elkeen het nog vrugte in lande sien jy? Die boer kry hulle sien jy? Probeer hulle elkeen ouens kom nie. Hulle kom nog. Boer wys hulle nie. Elkeen moet hulle net die vrou wat doen so aan dit nie. Moet doen so hol opdruk. Verstaan jy? Of ek skiet dit doen. Nou nee die. Verstaan jy? Die boer nie. Jy sê het oor die eerste ene. Nee. Druk op sien jy. Dis reg. Maar net appels. Appels sien jy. Druk op. Jo. Hy gaan nie pyn nie bro. Lekker. Het gaan nie in die sien Kom nie. in. Het gaan nie in die sien nie. Dis reg. Nou die boer het vir hulle gesê ne, jy moet dit indruk ne, sonder as jy gesigsuitdrukking boek skryf. Jy kan nie wys as hier nie, niks, jy verstaan nie. Jy druk in is boer skiet dood sien nie. Hy skiet toe jammer toe. Dis reg. Tweede hele sien nie. Boer sien hy druk in sien nie. Hy het seker 5 drywe gehad sien nie. Ek kom by die laaste dryf sien nie. Hy begin te lag, hy bars uit van die lag sien nie. Boer sê, die lag, pap, dood, sien jy. Hy gaan op jammer toe. Hy nie man van die appels kry mekaar abo nie, jammer sien jy. Hy appelbraaf vraag vir die broer met die drywe. Maar my broer, die was dan so naby. Hoe kom jy begin te lag? Hy sê, hy het omgedraai, toe sê hy aan die boetie saam na wat lamoen. Nito. Ik heb een stuk gelang dat het ook gehoord. Yo. Ja, die bro. Ja, wacht, dan gewoon weer aas nog terug te Yo. Waar sta je weer, bro? Ja, ouwens. Ja. Jullie waren allemaal mee, bro. Lekker. Ja.
Nee. Pak aku WA asap terus kiri aja lah, was nembak itu lah yuk. Herm bro. Yo. Ja, wes yo 3 weken gewacht van je. Bro. Siara kas. Langsung terus langsung siar maaknya. Wat lang niet maken nu bro. Dus in de rook om beneden. Het is aan Baita. Wat lang van Baita. Ja. Wat zou je gemaakt in een instance mee? Nee bro, maak niet dood. Nou, wat klaar doet. Ja, nee. Bro, ik veeg van mijn poepel. Als je naar mijn poepel ja. Ik veeg. Ja, nee bro. Zie nog gaan opdrukken. Zie maar klaar, zie me klaar dood. Ja, dus kon ze dan iets op te drukken meer. Ja, mijn bro. Het is al gestiel al ons. Gestiel. Heel groot goed, ik kan goed zeggen die winkel. Ja, dat kan niet. Dat kan niet die winkel. Gasela, zaken. Ja, dat kan dan nog. Ja, ik het. Ja, wat is die grootste? Wat is die grootste dan wat ja gestiel? Nee. En kram net jezelf kas. Nee, man, ik het nog. Die was het als een kind die man zien. Die was zien nou niet. Stoot. Ik het ja. Ik kan daar ja, kijk, die was die slimste stiel wat ik ooit in mijn hele leven ga doen. Maar zo die in die huisje nee. Was ik. Ja, dan ga al die boetes uitbrengen nou. Dat was ik, Marvin, Higo. Palayo het ook doe het dus. RIP. Ja, RIP was het nog. Net om ons denk ik zien. Nou nee, ons maken bombies zien. Die slimste stiel. Oh, die is ice type shit die zien die. Ik heb nog een watbord gehad zingen. Ik zei bij watbord op die owens. Je gaat dat doen, ze gaan dat doen. Zien die. Right. Ik. Nee, Marvin gaat in, ja. Marvin district, zien die. Voor die boete voor zien die. Nee, graag kan maar vragen wat zien die. Er was nog een andere naam. En ons staan met moei. Wanneer hij boete in in de kamer zien die. Dan komen we ons op, zien die. Het zei district dat die boete. Er was nog John, zing het John. Ja, district dat Johnny voor, nee. Dan ons bisa raak je achter zien. Dat is recht. Zo heet dat. Ik nee, ik ga naar de eerste toe zien. Naar de eerste toe zijn ik. Zijn kamer maken zoals één keer in afvat als toe. Ons druk je aan je is te terug op weer raakje zien. Zolang voor die man of die dan komen ze terug. Zelfs nog ons gaan weer terug kom zien wat. Vierde ene nee. Gaan really eerst doen om voor bombies. Zien ze? Dat is ook ik zeggen was slim zien. Daar gaan toe in avond district. Ons weer zeggen voor die boetie. Die andere kwarazi in die kamer te zien. Je kan hier gaan tot daar. Ons krijg je op de druk in die zakken. Hoep. Uitzien die. Ons loop op zien hij hij skillen maar hij. Ja, onderlangs hier is een ja zo palai. Palai kan redelijk goed op. En dan kom je op mee bro. 24 bombies kas. Dat is een warme dag met 24 bombies. Hoeveel is dat? 4. Ons is 4 kas. Dus man wat 8 nee. Ja. Nee 6 man 6. Man 6 bombies kas. Ja goeie is. Ons verslaan allerlei bombies die achter die zaad nu. Kom maar vragen ons waar is die goed. En hij gaat cool. Kan die hard aan het trainen. Is brother. Ja, joh, mina Owens. Ja, en kan je maar zo is voor ons real. Hij was ice type zijn bro. Zit er wel zo nou? Ja, nee bro. Hij was toppers in tweezen kas. Yo, tweezen mee bro. Ik zie het. Hoe gaan ze met die dingen? Nee, dat is lekker nee hoor. Als die winkel vol is man. Als die kwel is. Oh, die loopt net uit. Ja. Nee, die loop je net uit. Nou, ik sta kan maar niet lang. Dan stuur ik hem aan voor Anne bro. Die toppers zingen. En nou die tweezen zingen. Dan zal ik misschien nog die toppers kan maar in die zakket en wat. Dat is niks oor en niks zingen. Ja, en zeker. Dus ik appelmaas en chips. Even was het zo. Nee, maar chips. Is nog groot die zo zullen niet. Chips en vruchten mee bro, jezus. Nee, maar ik was iets klein gesteel man, zie je. Dat is relatief iets groot te staan. Maar hij was, kom ik zeggen, hij was een W-iced. Kom op. Zeg nou. Voor zero iemand zeggen wat zo niet. Zeg iemand bij ons doen. Zeg nee. Dan zie ik een level doen hoe je vereist nee. Wat zijn de bedragen wat zij zelf voor gaan. Iemand zegt wat zo. Dat is toch groot is dus. Zo. Iemand zegt wat zo. Alles is klaar uitgepland en alles is recht. So, je moet net komen. Wat is die rest? Hangen van die rest ook.
Nee, die rust obviously niet. Maar Rus komt altijd achterna. Als we zo altijd naar rust gingen, man, is dat omgekeerd gaan, maar zo. Ja. Maar die man zei dat alles is zo fijn gepland, alles. Dat is tot op die kleinste details terecht. Je moet niet die plan volgen, ze alles uitwerken. Wat zijn die bedragen wat je zelf volgaan? Allemaal meer, bro. Zoals dan voor zo zeggen, die gaan naar melk krijgen, zal die gaan. Ja. Dat is dat, wat is dat dan nog eens? Nee, ik moet daarom een stuk van een 5 man. Ja, ik geloof op mij niet, man. Als je rest wel groot is, nee, dat moet van mij life changing is, maar zien ze. Ik moet gezet als voor de rest van mijn leven. Ik zal hem trend 10 maal zien. Dan weet ik niet, ik is gezet zien. Zien. Maar hij is niet 10 man. Ja, hij is alleen, is 10 man. Inderdaad moet gesplit worden tegen zeg maar 12. 12 me bro. Zo is mijn man nog. Bijvoorbeeld. En dan 20.000. Nee. Die is 10 Ja, man. ja. 2 man. Ja. Daarom. En ik weet het niet bro. Maar ik zoek op bedrag naar wat ik weet. Zij is gezet. Ja, is life changing. Ik Het is ga gezet. nog zo'n country te vliegen. Ja, alleen weet je niet, als je popo die feest. Ja, je kan undercover, juist. Wat ik ook zou zeggen, hè. Wat? Om bij jou ook aan te sluiten, moet je van mij een fake paspoort dit. Ja. Een fake paspoort. Een fake best. Ja. Ja, of ik ID, wat aan zal ik nog. Maar nou, Rob die plek. Hey, die strijk die ways in die wat. Ze rijdt, wat maakt ze nou meer? Zie je die geld die bij zo? Maar ze kennen nog niet. Verstaan die? Yo, kijk, je best, in laatste dan bij huis, nee. Als ano ons langs Jezus. Jullie zeggen. Ja, dat is een geld nu bro. Maar, zijn we zo boeddhisme. Kom van kleins af aan. Maar ga je maar je boete worden gevangen, zou je geld ook. En misschien hele familie. Ja, ik zal die familie uitzoeken, ja. En het is een stukje van hallo, of ga je creatief wees en alles wat. Nee, ik zal familie geven, waarom? Ja, dat is zo hard gewerkt, kan het zien. Of ik zal even wegzetten en Toch wanneer je komt. ja, en Zeg maar, zijn we het live. Ja, dat is eerlijk. ja, dat is nog weer een andere ding. Nee, zal het wel maar gaan we toe gaan. Nee, ik werk voor een mankus. Of ze maakt zo nee. Je stukste voor je familie geld zien. Ja, kom aan. Ja, elke maand zo zeggen. Maar dan maak je zie ik niet als ik kom niet aan. Is dat nog gewoon mok zien. Als je nou misschien of ze nog krijg nog 30 jaar zien. Als je 1,7 zeg maar nou, is er nog een 500.000 euro. Maar zo een stuk voor elke maand, voor elke jaar zit je misschien nog voor je familie. Zo elke maand 5.000 zien. Nee, maar ik kan niet nog wel sturen, joh. Nee, ze doen hem nog van de offshore account af zien. Ja. Dus dan kan wat ik gaan trace worden of iets. Ja. Maar als ik eigenlijk vaart, ik moet niet tegen guru bij me. Ja, nee, bij je belangrijk. Is waar je doet. Ja, ik is aan de cover uit dit klubber. Kijk je wat is zelf favorite movie? Of zelf favorite genre? Zie je je favorite genre movie nee? En zo die movie. Dus zeg maar nog van action, horror, wat is dat je? Zullen gaan ze gaan doen net? Ook die movie. Ja, zo bij je mee bro. Als bij je movies, je kan niet zien. Geef top 3. Top 3. Action comedy voor mij is kak naar me, Oké, zo hij doet genre. Ja, de action comedy. Moet niet action en hij moet ook comedy, dus je moet daarom kan lachen. Nou, niet altijd ernstig is. Wat is zo'n? Bij 3 genres. Nee, zeg je net een genre. Zoals rom-com of action comedy of zo. Horror mee bro. Horror. Ja. En wat? Hoe kan je mijnen is? Ja, ik zou zeggen action, maar dat moet ook. Ja, zo denken ze comedy zien. En het moet ook sometimes hard ernstiger zien. Maar ik zal ook zeggen, ik nou horror zien. Hij is speciaal links. En zo, top 3 movies. Top 3 movies. The Exorcist. Freddy Krueger. Wat zei je zijn naam? Een wat nou uitgekomen. Ja, wat zijn movies zijn naam? Nou naar zitten komen nou. Maar wat gaan het? Sinds hij dan wat ik wat te veel gezien wat nou uitgekomen. Gaan hij vrouw wat zo bij een jaar zit. Was zo aan. De Sitting Woman of wat is zijn naam? Iets zoals hij, woman in the black dress. Ja. Hij denk meer. Is dat er uitgekomen? Ja. Is dat er gekeken? Ja, ik ga kijken meer. Maar niet spoilen. Je kan hem naar de aankijken, kas. Ja, Netflix. Wat is zo'n is hij moe? Nee, ik kan niet. Als je net aan 3 movies moet denken, op de top of je weet. Als je zegt het. Ja, kom niet. Action stars of comedy movies af. Maar nee, zal ik zeggen. Top 3. De derde, Fast and Furious 5. Ja, wat Fast 5, wat 370. Ja, hij is wel te doen.
Die tweede ene sal ek sê ja, daar's regtig baie movies bro. Biggie Fast 5 het ek time en again gekyk. Ek sal sê is tussen maar ek sal sê is tussen is tussen transport Ja. en mechanic. Hy van sy state Oh, ja. Ja, dis hy sal maar movie. Nee, een is ook net so waarom van kade. Kade. Ja. Een Ja, maar al Jason Statham's movies naam bro. My bro, dat is kom ek sê, kom net action stars. En dan sal ek sê my bro. Eers die nommer 1 is tussen sien jy movie Now You See Me, Now You Don't sien jy hy wat hulle hy spoel sien is tussen hy ding net en Ocean's Maar sê 11 die eerste een of die tweede een? al twee movies gevaarlik is tussen hy Ja, hy ding is daarom my bro. en Ocean's Ek hou 11 van sulke movies. ek like mystery way sing like en soos hy. movies waar hy speel sien Ja, so way. cute bro hy Yes. Nee, maar hy is wytelui geweest. nou jy van hy movies mee bro Is dit dinge so Young Boys Live kyk? Young Boys wat? Young Boys Live op IZ. Ja, Maar net dinge moes vrede gemaak. weet wie Doug Ja. kom Ek op weet nie hoe kry Doug af in die tronkie maar hulle was altyd was live. Sê hulle neem die beef squash en wat. sê almal weer aan die chat www Maar maak is Doug miskien nie gesien sou wen gaan na miskien 'n album met kom van wat is so. Ja, ek dink hy gaan 'n album mos. Hy het ook pas nou 'n recent album nou 28ste gedrop. Deep Thoughts. maar hy twee komplementeer mekaar met hulle songstyle sien Dan is so luister net daai album ja man bring alles uit. Oké. Om expose almal meer bro. Van sy baby mama die industry van Illuminati. En nog van hy dag toe dood van King Von wat hy dood gegaan het en alle goed wat hy geplan het man hoe hy die murders geplan het. Man die krim net homself meer so voel hy man hy het gaan teen hom tel in die case. ja maar jy kan nie van songs af hy Dat is wat Young Boy in die tronk het ja van sy songs. maar ja ek voel ook man kyk aan so is toe Young Thug weet jy wat se naam met die gespeel in die koot toe dan sy in die lawyer mos nou sê ding Ek het nog sy kort kies gevolg nie. in die koot het ek dink ek gespeel hulle het 'n naam van hom gespeel man waar hy gesê het nee skiet net vrek en wat sien maar toe sê die lawyer vir hom wat baie speel het van is het gaan niks hier om te hulle sien want is maar net 'n song is amper so 'n fairy tale wat iemand geskryf het verstaan Ja, is maar net 'n song. sê hulle Jy sien hoe toe testify hulle hoe die waar ook kan Young Thug se kort kies. Ja, man is funny me bro. ja Is funny. Jy ken nie daar op YouTube. weet jy ja is ek het my ook het al kry nog sê al die van die mense nee wat ek nou aangekyk het nie maar my die snaakste my bro bly wat se naam ken jy hulle van pop-ups Nee. ken jy van pop-ups gaan kyk net daai mense goed kyk waar toe voor gaan ek wys wie dit ja man is snaaks my bro pops ja hy moet kyk as man as hy as op YouTube sien hy man 'n roast vir Zie je hem op YouTube zielen of wat is het nou? Ook zien hij. Ja, ik hoor bro. Ik kijk hij video's. Hulle dis hy man uit mekaar uit nie bro. Uit mekaar. Hulle sê van jy moet die so dress lyk soos dooie slange wat in 'n graf lê. Dink jy hy episode te kyk van hulle? My bro, hoe recover jy van dit af my bro? Ja, ons. Man is feeling bro. Ja, Dis is wat is hulle vir top 5 artists. Top 5 artists. Like 'n rap. Ek sal Wat is musiek, sing, musiek. R&B. Ja, die mense gaan van my kom nou my bro. Okay, nee, wag, sy moet eers dit doen. Hoef jy 'n auditor wees, jy kan net Ja, sê net. Ja, begin julle ons. Okay. Ek kan all over there, of Pakistan of nou UK is. Ja, of kom wat dat ja. Obviously, in the Young Boy. Little Baby. Youngster CPT. Road Wave. In Dave. Nice me for Myne is ek sal sê Zyko. Drake Indie. Ek luister Loki aan Drake. Ek sien jy ek luister nie verstaan ek luister Loki naam.
Misschien was ik eerder of zoiets gaan zitten. Dan ga je background wezen. Kelvin Baumo. Mastatela. En dan Rottweiler, zal ik zeggen. Wat is dat? En hij is in orde, hij is maar net zien dat die elkaar. Ja, mijn bro, je weet je het gaan aan mijn ik luister man muziek deze. Matela, Bobas. Kelvin Mama, zoals je ook nog gezegd, dat is ook het aan de baas, maar ja, dan ga ik met Little Baby gaan. Little Baby is zo'n, nee, geef me ze eer. En dan ga ik met mijn Luda. Luda is ook een baas van ons. Maar ja, Luda G. Wie is dat nog? Ali Joseph. Ali Joseph. Alsof ik luister hier reden gaan, nee man niet. Maar in mijn laatste ene, oké, ik geef hem voor Ali Joseph. Maar als ik er maar, hij is een trigger. Ja, nee. Kijk, ouwens. Het is een fucked up country. Daar die mensen gaan mee. Jens me bro, maar ik voel het. Van die Corula album van Kelvin Baumo. Na album, was het in mijn Oké, hij was daar toch mensen album geweest man. Zeg maar 1 of 2 songs een hele album wat slaan. Ja. Nou, en dat. Ja. Kijk in hij was daar man. Dus ik kan voelen man hij Sukade ik naam regie. Sukade album denk ik ja. Maar hij groen. Was het nog? Ja, toen was nog fighting. Ja, daar was een paar bingen aan. Toen was het comie, bij hier mijn wetcover page. Ja. Ja, ik denk dat je na orange in gedropt. Ja. Maar je niet een paar namen. No fighting is niet bro. Dus Boko. Ja. Maar die laatste album, nee, dat is zo right man, ik voel ne, hij is nog meer gewoon ne. Zoveel piano. Quantity over quality. Verstaan. Men erop zo hoeveel een album. Toen een album. Ik zal raden ne, de drop 7 richters in een album ne, als wat die 25 medium gaan droppen. Droppen ze nou niet singles of zo. Ja, zien die. En ik denk tegen ook zijn album. Ja, maar ja, het helaas nog altijd. Ik zei, nou, maar was Isa toen mee, bro? Ja, maar hij heeft zijn album gespoild, man. Telen. Hij is net zeker zo 2 dingen geweest, man. Hij heeft dus album kijk, zo Stronic Land, Stronic Land, altijd Stronic Land is bangers gehad. Series 2, kijk zo Series 2. Die 2 in wat hij gedropt. Me, myself en I, wat is zijn naam? Ja, ik zie nog maar heel eerste. Hij was die heel eerste Tronics-lijn. Ja, hij was die heel eerste. Hij was slaan. En die tweede ene wat ik gedropt van Cross Night. Ene was net zo. Kijk zo is die DC, bro. Jo, maar hij Cross Night album niet. Hij was vital. Hij was Cross Night, Strings of Life. Ja, alle goed om. Doe alle goed om, bro. Toen lelijk. Ja, bro. Maar kijk nou zo zie je. Je zit dit te veel artists ingezet, allerlei goede, te veel vocals ingezet. Sometimes moet je ook niet weer terug gaan, net naar die bass beat om zelf te ja, zingen. Laat hulle net kan voelen wat gaan aan. Maar kijk soos nou nee, hy zeker net 2, 3 numbers wat daar na ja van hom. Wat ja, kijk soos Cross Night hulle tot op nou nog toe man. Mensen spelen nou nog mee bro. En is baas naar hem zingen. Ja. Weet je, jongens, ik ga nog wel vragen. Kijk je, ne? Als 7 dagen moest raken, had ze zich gemaakt. Kijk, nou heb je onblik, is nou zo zien, nou is wat ze zich doen. Kijk. Ik zal een plan maken om mijn leiding of mijn dochter een beter leven te geven, als wat ik kon leven. Ja, zoals ik nee. Als ik voel lijken. Of als je nou moet gebeuren lijken. Nou, zoals op die ogenblik nou. Maar bro, als je... Ik voel net lijken als je bestaan bij mij. Van siep kopen en wat zeg maar bro. Ik ga lijken. Als mij... Zo bloed man. Als mijn bloed zo. Ik moet nou mijn schuld van. Ik moet doen wat recht. En dat je weet hoe dat je lekker ja, zing je mee bro.
Experience. Ons doen ons as Weer eens, als je op iemand is, klim af. Als je uitgeloopt, noem je inzet. Ja, los gewoon maar uit, guys. Als je teken, die Heere geeft wat teken niet om uitgaan, nou dan zou je moet die Heere gaan om die in gaan drukken. My guy, don't do that. Yo, maar, Owens, yo, ernstig mee. Owens, die is daar mee, bro. Kijk, je zus te veel Owens maak na kind, man, dan gaan hulle. Als te veel van dit, ik zal je wel heen, maar je emotie moet hier zo te gaan doen. Als ik bij jou kind maak en is zo'n getrouwd, dan ga ik ook trouw. En als zien hoe besluit voor jou boos. Nee. Ik zal ook je voelen als reageren. Maar je wil ook kijken achter de kant. Ik wil kijken maar het voorbeeld, je wil kijken achter de kant. Ja, oké, nou niet Owens. Owens en maar bro, is dat nog net kunnen kijken. Obviously gaan nemen nog zeggen. Ja man, stuur die dingen weg. Ja. Staan die. Dan krijg je nu uit op is wat. Wat nou slecht voor aan een man kijken, aan een man toe aan mij kunnen. Maar bro, maar hij was ja aan de eerste plek om. Verstaan je? En ook niet, als je niet, kan ik nou zeggen. Als je weet niet, die zal niet tevreden is om een kind bij mij te krijgen, dan moet je niet slaan. Wat je nog vandaag iets zeggen? Nee, sorry, maar kan maar zo gaan even van, ja, dit ook vandaag om je te Oké, maar, ja, ons... Dan moest ik maar volgende episode reviews op die mensen met trick afscheiden. Ja. Is er nog specifiek? Ja. Oh ja. En... Ja, man, dat is net... Ja. We gaan de meeste van die mensen nou zo vertellen. Ja. Ja, we gaan een rating zien, mensen. Ja. En als nou niet, we zijn honest wees. Ja, honest ratings. We zijn honest ratings helemaal wat. Zo. Ja, mensen. Zij moet krijgen foto's van je mama ook nu, hoor. Ja. Nee. Alles rate, guys. Alles goed. Oké. Al die foto's wat we kan krijgen. Ja. En ons moet alles op je e-mail sturen, zodat we het kan gaan. Als net. Dan gaan we TV opzetten, dan gaan we het niet zeggen, je moet net straks zien. Ja, net zo. Maar ja, Owens, hij was hier right. Die was nog wel een lekker episode, joh. Maar ja, Owens, hier is guys. Dank je voor je support. Dank je voor alles. Maak zeker om mensen uit deze episode te gaan kijken. Die ene voor die. We gaan het opzetten daar zo en wat dat zal nou hier zo obvious stylen. So ja, die ane iyan zal ook hier zo obvious stylen. So ja, en ga dit te zijn. So ja, mensen gaan kijken alsjeblieft dat in. Dank je voor de support always. Dank je voor die mensen wat ze recognize in die straat. Ik zal jou. Daar wil je ze jelle wat kijken. Ja, dat is rare. Ja, het was weer eens. Unfiltered. Klein. Loises. En we Davian. Unfiltered. And just out. Anko. Ik wou bij broers nog leven vandaag. Ja, bro. Hey, bro, wat? Yes, mooi. Ja, volgende conversation. Anko. Bye.